Dag Lisbeth, goedenavond. We staan hier bij Bubbles in Eeklo, waar op dit huidige moment, hier beneden, België-Argentinië aan het verslaan is. Ja, inderdaad. Hoe is dat voor jou? Het is de eerste maal dat jij nu de nationale verkiezing organiseert voor Miss Fashion. Hoe voelt dat voor jou? Wat heb je daar moeten voor doen? Hoe anders is het dan dat je gewoon bent? Goh, anders. Het grootste verschil is dat we vooral veel meer afstanden hebben, want ik heb 3 jaar Miss Fashion Oost en West-Vlaanderen gedaan. De stap naar Miss Fashion is niet zo heel groot, maar ik krijg er wel jong Miss Fashion bij, dus de meisjes van 13 tot 16 jaar, en dat is natuurlijk wel een groot verschil. En hoe voelt je bij die aftrap? Goh, ja, die aftrap. Fantastisch, het is heel leuk. Ze hebben het supergoed gedaan. De persvoorstelling is heel vlot verlopen. De meisjes hebben zich heel goed voorgesteld. Ze hebben dan ook al een mediatraining gekregen van Jeremy van Doornen. Dus ze zijn wel voorbereid op vandaag, maar ze hebben het heel goed gedaan. Wat staat er voor de meisjes nog op het programma? Voor de meisjes van Young Miss Fashion hebben we nog catwalk training fotoshoot. Uiteraard, dat hoort bij Miss Fashion. Maar daarna hebben ze ook nog heel wat leuke activiteiten. Zo mogen ze bij een aantal sponsors langs gaan. Maar gaan de meisjes onder andere ook een hoogteparcours doen. Dus ja, ze hebben wel heel veel toffe dingen op het programma staan. Daarjuist hadden we het over de Young Miss Fashion. Welke activiteiten staan er voor Miss Fashion op stapel? Ja, het programma van Miss Fashion is natuurlijk een stuk drukker dan voor jong Miss Fashion. Ze hebben ook fotoshoots, ze hebben ook de catwalk training. Maar de meisjes gaan ook 3 dagen naar een kasteel in Brugge waar we met hen verblijven. Vanavond na de persvoorstelling blijven we hier ook slapen na de kick-off. En morgen trekken we heel vroeg al naar Zeebrugge. Daar krijgen de meisjes een VIP-rondleiding tijdens de Navy Days. Met alles erop en eraan. En dan lopen we nog langs bij een sponsor, want ze mogen ook nog bij BNS in Roeselare langs. Daar krijgen ze allemaal nog een paar schoenen naast de schoenen die ze vandaag gekregen hebben. We hebben dan ook nog een fotoshoot bij onze partner Estyle, van wie vanavond die mooie kleedjes konden dragen. Dus ja, er staat nog heel wat op het programma. We hebben ook een lasertag met de meisjes. Dat is het principe van paintball, maar dan minder pijnlijk, want ik wil geen bissen met blauwe plekken op mijn finale show, want dat staat ook nog allemaal op het programma. Oké, het was super fijn, Lisbeth. Ik wens jou heel veel succes met jouw verkiezing en we zien elkaar zeker terug, hè? Oké, super, dankjewel. Ik ben Kimberly Reinaert, ik ben 19 jaar en ik woon in Deerlijk. Niet zo goed voor België momenteel. Ja, heel spannend, maar misschien de laatste minuten weer al actie. Hallo, ik ben Katje Brodelet. Ik ben 23 jaar en ik woon in Gerardsbergen. Hazard, omdat hij de knapste is. Ja, die springt eruit voor mij. Mijn naam is Kim Dalmot, ik ben 23 jaar en woon in Herk de Stad. Het leek mij heel leuk, ja, natuurlijk zoals iedereen zegt, voor de ervaring, voor mijn zelfvertrouwen een boost te geven en ook voor nieuwe mensen eigenlijk te leren kennen. En ik vind het ook leuk voor fotoshoots te doen. En ik dacht, kom, ik ga mijn kans wagen en voilà. Goh, Eden Hazard is toch mijn favoriet. Vooral voor zijn looks, maar ook vind ik een heel goede voetbalspeler gewoon, daarom. Celine van Damme, ik word 18 jaar en ik woon in Christie. Goed, want er zijn er niet zoveel van Oost-Vlaanderen. Allee, toen wel veel mee, maar niet zo van omsteken van Gent en zo, dat is wel tof. Ik ben de enige ben van mijn gemeente ook zo. Net was het 1-0 voor Argentinië, dus ik hoop dat ze nog scoren. Ik ben Lorraine Triest, 22 jaar en ik kom uit Gent. Eigenlijk wel, ja, sowieso. Fotoshoots of wedstrijden, modellenwedstrijden, is altijd wel een beetje een meisjesdroom geweest. Vandaag zijn we gaan werken in zwart-geel-rood en daarmee heb ik mijn maquillage een beetje aangepast. Voor de Rode Duivels natuurlijk, die spelen momenteel, dus ik ben benieuwd hoe dat ze het aan het doen zijn. Ik ben Jolien Hoeman, ik ben 20 jaar oud en ik ben afkomstig van Herzeden. Eigenlijk door de winnaresse van vorig jaar, die had gezegd dat ik moest deelnemen. Ik vind het eigenlijk een super goede verkiezing, want je hebt de keuze voor naar de fotoshoots toe te gaan of naar de catwalk, dus ja. Mijn naam is Willeke Delen, ik ben 26 jaar en ik ben afkomstig uit Heistormberg. Ik vind dat super tof, dat is een unieke kans en ook een unieke ervaring. Ik ben Jessie van Ginderen. Ik ben 18 jaar en ik kom uit Alma. Nee, dit is de eerste. Mijn mama heeft me ingeschreven. De final casting days voor de halve finale, die vond ik het leukste. Het meeste geleerd ook. Goedenavond, ik ben Bradley Dimot. Ik ben 16 jaar en ik kom uit Achel. Ja, ik vind het heel gezellig, vooral de vriendschappen die je sluit met alle meisjes. De derde maal. Little Kid Model in 2011 en in 2012 Top Model Belgium. Ja, eigenlijk wel. Het lijkt me heel leuk als ik ooit een titel zou krijgen. Nee, ik ben al heel blij dat ik heb meegedaan met deze wedstrijd, omdat het echt heel leuk is. En ja, andere meiden verdienen het ook wel om te winnen.
ben Melanie Posito, ik ben 17 jaar en kom uit Maasmechelen. Ik droom eigenlijk al van kleins af als een modellencarrière of iets in de modewereld wat mij keiveel interesseert. Dat ik nog veel ga bijleren, veel ervaring opdoen vooral, omdat ik nog niet echt ervaren ben. Goedenavond, ik ben Quirin. Ik ben 18 jaar en kom uit Sint-Maarts-Latem. Mijn ouders hebben daar totaal geen probleem mee. Ze steunen mij daar 100% mee. Ja, ik heb een vriendje. In het begin had hij daar moeilijk mee, maar nu heeft hij daar totaal geen probleem niet meer mee. Ik hoop dat de Belgen mogen winnen, dat we kunnen verder supporteren en dat we in de finale zitten. En de finale mogen winnen. Ik heb zelf altijd voetbal gedaan. En voetbal zit in mij, dus gewoon de sfeer, alles bijeen. Vind ik echt wel leuk daaraan. Hallo, ik ben Melissa, ik ben 19 jaar en ik woon in Temse. Het is voor mij een nieuwe stap. Mijn vriendje heeft meegedaan met Mr. Belgium Personality. Hij is fourth runner-up geworden, Mitch van Varenberg. Ik vind dat heel plezant, omdat je hebt dezelfde interesses en je hebt geen jaloezie langs beide kanten. En... Patricia Sveeltiel, ik ben 20 jaar en ik kom uit Weert. Het ligt in de buurt, binnen 10 minuutjes met de auto ben je eigenlijk al in België. Ik heb het eigenlijk via zeg maar, gehoord en dan heb ik op internet eigenlijk even gekeken wat het was. En ik dacht dat het wel leuk was om mee te doen voor mijn eigen zelfvertrouwen en ervaringen. Goedenavond, ik ben Bieke Bouton, ik ben 19 jaar en ben afkomstig uit Middelkerken. Ja, eigenlijk wel. Ik ben daar geboren en getogen, altijd in Nieuwpoort gewoond, dus aan het strand. Ja, mijn mama stond er al sinds al helemaal achter. Ondertussen mijn papa ook, is mijn grootste trouwe supporter. En natuurlijk de hele familie, mijn broer en zo, staat allemaal natuurlijk achter. Ja, inderdaad. Ik heb een hele grote hobby. Mijn troef is eigenlijk dansen. Ik dans al 13 jaar competitie disco dansen. Dag Stefanie, jij bent Miss Fashion 2014. Hoe was dat voor jou om die verkiezing te winnen vorig jaar? Ja, het was echt gewoon onbeschrijfelijk. Ik kan het echt niet omschrijven hoe dat gevoel was. Ik had het helemaal niet verwacht. Ik had er eigenlijk ook niet helemaal op gerekend dat ik zou winnen. Want ja, ik heb echt de beste tijd van mijn leven gehad tijdens de verkiezing. Maar het was een super zalig gevoel toen ze mijn naam riepen. Ik heb heel veel verschillende fotoshoots al gehad. Heel veel shows mogen doen. Ik ben laatst naar Spanje geweest voor modellenopdracht. Voor een Geerte Puisleer. Ik ben ook al naar Thailand mogen gaan voor een internationale modellenwedstrijd. Ja, ik heb echt superveel al mogen doen. Oké, Stefanie, en hoe is het met de liefde nu dat je Miss Fashion geworden bent? Want ik kan me voorstellen dat je heel veel aantrok krijgt van mannen. Ik denk dat elke vrouw of elk meisje dat wel heeft. Maar ik heb nu sinds kort een nieuwe relatie. Mijn vriend staat er helemaal achter. Hij is super trots op mij. Ja. Gaat hij mee met jou als je naar het buitenland gaat? Nee, dat doe ik liever alleen. Ja, ik kan dat wel begrijpen, want ik heb het gevoel dat je er dan meer kan van genieten. Ja, dat is ook. Als je je vriend bij hebt of zo, ben je ook meer met hem bezig. Terwijl dat je alle kansen moet grijpen die ze daar voorschotelen en zo. Ik had dat in Thailand ook. Ik was helemaal alleen gegaan. Mijn allereerste reis ook. Ik heb gezien, ik hoop dat ik het juist gezien heb, dat je in Thailand Miss Fotogeniek geworden bent. Klopt dat? Ja, dat klopt. Ze hadden 3 awards en ik heb dan de award gewonnen voor het meest fotogenieke model, waar ik heel erg blij mee ben. Het is eigenlijk gewoon de mooiste prijs die je kunt winnen. Heel veel succes nog met je verkiezing en we zien elkaar zeker in de toekomst nog terug, hè, Stefanie? Natuurlijk, dat gaat sowieso gebeuren. Heel veel bedankt. Ik ben Jessica van Duinslager, ik ben 19 jaar en woon in Kortrijk. Ze vinden het super. Echt iets leuk om mee te maken dat ik er zelf aan meedoe. Ja, al van heel kleins af aan. Poseren voor de spiegel, ja, het is een droom, ja. Ik ben Ulrike van Wallenhem, 20 jaar en ik ben afkomstig uit Werken. Dat is een soort van doelstelling in mijn leven. Als je alles eens op een rijtje zet dat je nog wil doen in je leven, dan staat dat ertussen. Dus heb ik dat nog snel gedaan nu dat ik nog 20 jaar ben. Zo wil ik zeker nog eens gaan zeilen. Wil ik nog eens naar Amerika en dergelijke meer. Ik ga heel graag gaan shoppen natuurlijk. Dat hangt een beetje samen met Miss Fashion. Maar ja, veel vrouwen doen dat waarschijnlijk wel heel graag. Patricia Frederiks. Ik ben 17 jaar en ik ben afkomstig van Vlaams-Brabant, Nesselbroek. Voor mijn zelfvertrouwen wat beter op te krikken. Ons mama heeft eigenlijk mij dat voorgesteld, van waarom ga je niet meedoen met een misverkiezing? En ik heb daarop geantwoord, ja wel, we zullen het eens proberen. En ik ben al finaliste, dus ja zeker wel. Die steunen me echt door dik en dun. Als ik bij mijn vrienden kom, dan zeggen ze van, en hoe is het geweest en zo. Dus ja, ze staan achter mij. Oh, ze zijn verloren, hè. 1-0. Ik
vind van wel. Ze mochten natuurlijk in de finale staan. Ze mochten winnen van mij. Goedenavond, ik ben Isabella Prazak. Ik ben 18 jaar en ik kom uit Veurne. Omdat ik het een spannend avontuur vind. En ik vind wel, als je... Allee, je moet alles een keer proberen. En Veurne staat achter mij. En ik heb nog familie in Servië ook, die ook met volle macht achter mij staat en die mij zeker en vast steunt. Goedenavond, mijn naam is Vicky van Schaik. Ik ben 24 jaar en ik woon in Deurne, Antwerpen. Dat klopt. Oorspronkelijk kom ik van Nederland, van Zeeland. Ja, sommige klanken zijn lichtelijk anders. Bijvoorbeeld een naam van een persoon, dan zeggen de meesten Den Axel. Mijn vriend is Belgisch en we hadden afgesproken als ik supporter voor België, supportert hij voor Nederland. Een oranje bokser met een band van de Nederlandse vlag eraan. Ik verwacht heel veel ervaring op te doen, veel te leren. En natuurlijk ook voor de organisatie zelf veel te betekenen. Goedenavond, ik ben Julie Evert, 20 jaar oud en ik kom van Meeuwen in Limburg. Goh, eigenlijk heeft mijn ex-vriendje mij ingeschreven. Ja, dat is een goede vraag eigenlijk. Ik weet zelf niet goed of hij het zag zitten of niet. Ik denk dat hem wel vrij jaloers was, maar ja. Ik heb eigenlijk altijd fotoshoots gedaan als hobby. En haar en make-up, waarvan ik daar wel mijn beroep heb kunnen maken. Dus dat is mooi meegenomen. Dat is echt wel een passie, ja. Goh, ik denk gewoon onszelf zijn en dat we er samen een leuke tijd van kunnen maken. En dan komt alles wel op zijn pootjes terecht. Hallo, mijn naam is Letizia Verhagen. Ik ben 17 jaar en ik woon in Kortrijk. Het is wel heel fijn. Je krijgt een hele leuke ervaring. Je leert wel veel bij en ook heel veel mensen. Mijn moeder is overleden toen ik 12 jaar was. En ik woon nu alleen. Dus als ik ergens moet raken, like bijvoorbeeld hier ben ik meegereden en zo met een van de finalisten, is die echt gewoon heel leuk. Ik ben Laura van Stralen. Ik ben 16 jaar en kom uit Hasselt, het hartje van Limburg. Ja, zeker. Het is voor mij echt een droom die waar wordt om in de finale te zitten van Miss Fashion. Dus ik heb er wel vrij veel voor over. Ik denk dat die finale heel spannend gaat worden, want het zijn allemaal hele sterke kandidaten. Dus ja, ik ben heel sportief. Ik sport bijna elke dag. Joggen, paardrijden, dansen, al die dingen. Ik ben ook heel creatief, dus ik teken veel, ik schilder veel, ben veel met mijn handen bezig. Mijn naam is Michaela. Ik kom uit Heusden Zolder. Ik ben 19 jaar. Ik ben een beetje teleurgesteld voor België, maar bon, ze zijn al ver geraakt, dus ik ben eigenlijk al heel blij dat ze er zijn geraakt. En heel veel nieuwe vriendschappen gemaakt, dus alles bijeen is alles heel goed gegaan tot nu toe. Dag Caroline, dag Elodie. Jullie zijn beiden een Miss Fashion 2012-2013. Ik vind het zo tof om jullie hier samen te zien. Hoe voelt dat zo om nog een keer te komen naar zo'n persvoorstelling? Wel ja, super plezant. Zeker en vooral omdat je dan heel veel meisjes terugziet die je al een hele tijd niet meer gezien hebt. En dat is leuk om dan nog eens onderheen te komen en dan zeker ja, om de nieuwe lichting te zien. Hè. Dat is altijd een beetje spannend. Hè. Elodie, wat vind je van de nieuwe lichting? Goh, ik vind eigenlijk dat ze me heel veel zijn. En op het eerste zicht ziet ze er allemaal wel heel knap uit. En ook wel intelligent in hun spraak en zo. Maar ik kijk er wel naar uit om die meisjes beter te leren kennen. Zeg, Caroline, heb je zo tips die je aan de jong Miss Fashion kunt geven? Goh, ja, vooral met de voetjes op de grond blijven. Want ik denk zeker bij hoe jonger dat ze zijn, hoe harder dat ze misschien soms durven zweven. En welke tip, Elodie, zou jij aan de Miss Fashions geven? Ik zou zeggen, wees gewoon jezelf. Want uiteindelijk, een Miss, stel dat je wint, dan ben je dat voor een heel jaar. Draag je dat ook mee voor je hele leven. En een theaterstukje kan je hele leven niet blijven spelen. Dus wees gewoon jezelf, toon wat je kunt. Caroline, wat is voor jou de leukste herinnering die je overgehouden hebt aan jouw deelname? Goh, ik denk voornamelijk de meisjes zelf. We hebben sowieso heel leuke activiteiten beleefd samen. Maar ik denk vooral de groep. De groepsfeer zat er bij ons echt heel goed in. En dat was vooral heel plezant. En wat was voor jou de leukste ervaring, Elodie? Bij mij is dat een beetje het cliché momentje, maar blijft toch altijd die kroning tot Miss Fashion uiteindelijk. Want ik had het zelf totaal niet verwacht. Ik had andere namen in mijn hoofd. Heb je nog een laatste iets samen eventueel dat je wilt zeggen tegen alle deelnemsters? Veel, ja, veel succes. Ja, en vooral ja, geniet ervan. Ja, geniet ervan en ga er voor de 100% voor.